Ja, ik heb wel iets. Voelden jullie een element? Kun je dat wel aan? Hè? Huh? Kun je dat wel aan? Nou, ik had niet... Ik kan een soort prototype schetsbeeld maken of zo, maar niet iets in een half uur uitwerken tot een... Nee, oké. Okay. Ja. Ja, we zijn er. Nee, we zijn steeds op. Nee, ik kom daar. Oh. Nee, ik zit het. Oké. Spannend. Wie wilde beginnen? Ja, ik wil wel beginnen. Ja? Ja. Ik dacht ik maak een medicijnadvertentie. Ik heb het Supresta genoemd. En het leek me wel mooi om dat soort van klassiek, op de klassieke manier te presenteren. Zo van, je klacht is dat je brein moe is na een lange mindnet sessie. Ik hoorde die naam voorbij komen, dus ik dacht ik gebruik dat gewoon. Na lange mindnet sessies. Maar als je dit medicijn gebruikt, dan kan je veel langer gaan dan normale mensen. Ordinary folk. Dus ja, een soort van valse medicijnadvertentie. Die dus zegt, nou ja, neem dit en je brein gaat nooit moe worden. Wow. Is dat een laptop? Ja. Oké. Feedback. Wat zou dit, maakt dit los wat het moet losmaken? En voor wie is het? Ja, dit is voor de gebruikers van, ik hoorde de naam Mindnet voorbij komen, dat hebben jullie er aangegeven. Dus het is voor gebruikers van het systeem. Systeem, zeg maar. Maar wat ik al zei is, als je dat met je brein controleert, dan ja, op een gegeven moment moet je ook alles registreren. Dus na een lange sessie zou je moe worden en hebben we medicijnen op de markt gebracht die ervoor zorgen dat je die impuls helemaal niet registreert. Dus je kan gewoon gaan. Dat is alleen jammer dat ik niet weet wat mindnet dan precies betekent. Ook nou ja, dat is dus het systeem. Maar op Milau is dat allemaal bekend. Dus volgens mij gebruikt hij dat. Op zich vind ik dat niet zo erg. Want op zich het zorgt er een veel voor op het moment dat je dat mindnet. Dan gaat wel meteen denken van, oké, wat betekent? Precies, gaat vragen oproepen. Ja, maar je zou eigenlijk inderdaad, je zou wel als dit onderdeel is van een tentoonstelling, zo ergens moet er iets van uitleg in de buurt zijn. Ja. Je zou het ook kunnen doen in een descriptor, in een kleine, hoe zeg je dat? Ja, dat is zo'n disclaimer. Klein. Zo van een disclaimer, ik noem maar wat, de Supresta is not in any way part of the MindNet brand and is not responsible for using. En dan kun je eens dingen gaan vertellen die eigenlijk uitleggen wat het is. For overusing this mind manipulation thing. Do not use your brain on heavy machinery, letterlijk. Dat soort dingen. Ja, precies. Wat ik bedoel? Dus je kunt soms even wat hints en wat dingen meer inbrengen dan inderdaad alleen de merknaam. Want dan wordt het misschien ook dan roept het wel vragen op, maar je moet eigenlijk de vraag nog beantwoorden. Maar het was nog niet eens zozeer de merknaam die ik erin wilde noemen. Okay. Maar meer zoiets inderdaad. Gewoon van zo'n extern product. Wat gewoon gebruik maakt van het mindnet om iets te verkopen. En eigenlijk onderscheid maakt tussen een soort van normale mensen en mensen die dat systeem gebruiken. En ja, gewoon gebruik maken van het feit dat er een deel van de bevolking gehandicapt is en zichzelf afhankelijk heeft gemaakt van dit systeem. Ja. En de. Kijk, ik weet dus maar een half uur, hè, maar dat maakt niet uit, hè? Dus we mogen best even doorzaken, toch? Ja, natuurlijk. Voel je niet. Aanvallen. Als je nou kijkt naar de visuals, hè? Wat zie je dan? Ik krijg zo'n jaren 50 Maar wat zie je letterlijk? Ja, dat is cool, maar het woord going heb je onderstreept. Ik denk daar de meeste naar aandacht toe gaat als je naar kijkt. Maar. Ja. Als je eigenlijk wil dat iemand gewoon in één keer interesse wekt. En het woord going wekt niet meteen interesse. Nee. Ja, dat zou ik graag wel gaan. Maar ik bedoel eigenlijk meer de visual. Wat zie ik letterlijk? Gewoon even analyseren. Wat zie je? Hele doosje dokter. Een dokter, ja. Nu zie je dus een dokter. Wat roept een dokter in je op? Dat er iets medicatie? Dat er iets mis is? Ja. Oké. Okay. Ja. Dus dat is eigenlijk wel gek, hè? Want wat is er mis? Dat die gehandicapt is of die... Zijn die pillen? Ja, of het is zoiets van, weet je wel, 8 van de 10 dokters. Oké, dus recommended by... Ik ben een beetje uitgegaan van de Lucky Strike. Daarom is het ook een beetje zo'n oude ding. Waarbij 2973 physicians hebben gezegd dat Lucky Strike beter voor je is dan
iets. Ja, ja. En het maakt niet uit wat, je krijgt er toch wel kanker van. Ja. Dus, het is hoe dan ook slecht voor je. Maar... Dus het is niet handig om de doelgroep uit te beelden. Stel nou dat daar iemand op bed ligt in die advertentie, is dat goed of niet goed? Nee, ik denk het niet. Of in een rolstoel. Of in een rolstoel of whatever. Ja, maar in die maatschappij is dat misschien wel goed juist. Ja, oh ja. Juist degene waar iemand er maar komt uit een bed ligt, je denkt van, en een smile op zijn gezicht heeft. Oh ja. Dus je al gezegd gaat, mensen denken, waar ligt iemand komen met de hoofd te smijlen? Zo'n mens die zo met zo'n ding op hun hoofd. Nou, dat is dus wel grappig, hè. Dus normaal zou je nooit een gehandicapte afbeelden, dan wil je liever het medicijn. Maar als je gaat vanuit de frame dat die gehandicapte een hele hoge status heeft, wil je dus eigenlijk, hoe heet hij nou zijn rolstoel? Ben hem weer kwijt. Stephen Hawking gewoon op de poster. Ja. Snap je bedoel? Want Steve Hawking beveelt het van harte aan. Dat is toch. Precies. Snap je bedoel? Koude draaien. Dus wat mij opvalt aan die dokter, is dat je een beeld opvoert die nog heel erg gaat over het oude wereldbeeld. Je wil eigenlijk iets doen. Wat ook een kleine mindfuck is, dat je denkt van waarom zou je nou een gehandicapte afbeelden en dat je dan pas snapt waarom. Ja? Dus even als kleine korte analyse. Jullie? Ja. Ons idee was dat een verzekeringsmaatschappij is die mensen aanmoedigt om zeg maar gehandicapten te raken. Want verzekeren van gehandicapte mensen die totaal niks meer kunnen is goedkoper voor de verzekeringsmaatschappij zelf. Waarom is dat zo dan? Omdat ze minder kans hebben om zichzelf te wonen, als ze alleen maar kunnen liggen. Oh, vandaar. Heel erg overzichtelijk. Ja, het is niet echt een risico. Ja. Nee, precies. Als ze aan bed liggen constant. Grappig. Ja, je hebt een steady inkomen, gaat nooit de deur uit. Nee, dus voor hun dat je wel misschien meer zorg nodig hebt. Ja, je hebt alleen een zuster nodig die je af en toe even omdraait en af en toe even eten geeft. Ja, dat is het. Ja, ik had ja. Je moet zeggen, goed. Gewoon jezelf omdraaien. Dat is een raar idee. Dat zijn verschillende dingen die we daar hebben. Kun je even vertellen wat we moeten zien? Want dat is moeilijk te zien nu. Ja, originele websites zijn bijvoorbeeld Embrace Your Health en we hebben dan Embrace Your Illness. Embrace en bij de quick links dan voor Find a Cliff. Find a Cliff near you, nice. Druglist. En ja. Nog meer. Ja, doctors, hospitals en morgues. Ja. In het geval dat het te extreem wordt. Ja, dan haal je er weer wat nieuws bij natuurlijk. Als je morgues in bijvoorbeeld. Ja. Nou, dat is ook een goed reden dat je juist levensverzekeringen aanbiedt. Dat je mensen van investeringen kunnen doen. Dus geld kunnen leggen. Oké, ik ga morgen voor het springen. Ik leg nu geld neer. Als ik dood ben, dan heb ik een levensverzekering. Als ik niet dood ben, dan houdt de ding het geld. De verzekering aan het spijt. Is dat Russian Roulette? Ja, ongekeerde levensverzekering. Ja, ongekeerde levensverzekering, ja. Maar goed, ja. Een doodsverzekering. Kan je een soort van je eigen levensverzekering hebben. Doodsverzekering dan. Ja. Verzekering van een... Maar dat is wel fraude. Nee, maar als je het legale manier neerzet. Het legaal maakt. Als je het? Als je het op een legale manier neerzet. Ja, precies. En dat is van je... Ja, en dan nog iets? Hoe kan je... Ja, in het midden staat... Ja, dat is het beste zijn deze zekere maatschappij zal het beste gekozen. Among members, Brilo zelf. En ook. De top 50, dat hij in de top 50 staat van beste verzekeringen. Brilo. Meest betrouwbaar. Meest betrouwbare verzekering. Link weer. Ja. En het, ja, zo simpel kan het dan zijn. Hè? Dus de vormgeving van zo'n pagina moet je natuurlijk nog zo maken dat. Een willekeurige voorbijganger met een beetje de afstand die wij nu hebben tot zo'n object, dat meteen wat, hè? Een quote hebben dat je denkt van wat, en dan verder gaan lezen. Je moet eigenlijk van een bedrijf nemen en een pagina opnieuw vormgeven. Ja. Ja, wat Tom zegt, een grote quote erboven, weet je wel. Ja. Dankzij deze verzekeringsmaatschappij lig ik nu al heel steady 100 dagen in bed, zo, weet je wel. Zorgeloos aantal. Je zit trouwens ook nog te denken, hè? Als je hebt die drie fasen. Wat nou? Als ik heb dus allebei mijn benen gebroken. En ik wil eigenlijk wel gaan voor die rug gebroken. Maar ik kan natuurlijk dus
ik kan niet. Ik kan die upgrade niet maken, want ik ben eigenlijk te gehandicapt om nog eens naar die cliff te lopen, zeg maar. Ja, dat is een taxi. Ja, dan uw rug wordt aan huis gebroken, maar we shoppen uw hoofd in een foto van een vakantiefoto van de cliffs of zo. Weet je, van, dan kan ik aan de verzekering zeggen dat ik echt van de cliff ben gevallen, want daar gaat het natuurlijk om, hè. Dat is de rule, toch? Dat het, je moet wel echt per ongeluk gehandicapt zijn, toch? Nou, dat hebben we niet zeer gedefinieerd, maar dat zou je kunnen voorstellen dat het wel zo is. Want het staat wel dat niet iedereen gaat zichzelf gaat... Nee, want als iedereen gehandicapt is, dan zijn er geen mensen die kunnen een beetje lopen ofzo. Wordt de Darwin Award dan ook echt? Wordt de Darwin Award dan ook echt? Heel vaak wordt uitgereikt inderdaad. Ik had het boekje zo'n ding worden op een gegeven moment. Dit jaar zijn er weer 700 mensen van Guinness. Hou je dan nog wel mensen over die normaal kunnen lopen? Als iedereen toch? Houden we er kinderen over? In het verhaaltje, ik zei het je al, dat het inderdaad die, dat een conspiracy was. Dat het inderdaad de overheid zegt, ja, we hebben nu een upgrade gedaan aan het systeem en nu kan wel iedereen het gebruiken. En ze dan dus echt mensen gaan selecteren op het gebruik en dat ze ook van het buitenland arbeid moeten gaan importeren. Dus inderdaad, het is een probleem voor in ons verhaal. Ja, het is eigenlijk leuker als het... Als het als het beperkt is, hè? Kun je zelf een medium gehandicapten? Hm? Zelf niet volledig gehandicapten. Ik heb een medium, zeg maar. Dat is toch hoe meer gehandicapten beter. Maar als je mensen hebt gehandicapten, dat is ook al gebeurd. Want Nederland is goed voor schoonmaakwerk en vuilnisverwerking. Dus je ziet eigenlijk dat het zelf is. Eigenlijk niet. Turkse mensen, die kunnen wel. Moslims. Ja, dan, dus het is heel Rilao ligt in bed en die importeren dan gezonde mensen om het vuile werk op te krijgen. Ja, maar die hebben ook in bed. De vuilnis opruimen. Maar ja, die service. Ik vind het best wel een leuk idee trouwens. Oké. Dankjewel. Wij hebben een filmpje gemaakt van een soort company die zeg maar werk vindt voor invalide mensen. Ja. Ik weet niet of jullie het gaan horen. Ah,